Hallo iedereen, dit is nog een deel van de videohandleiding voor het vervangen van auto-onderdelen door het bedrijf Autodoc. Schakel de ondertitels in alvorens deze video te bekijken. Bedankt. Het gereedschap dat u nodig hebt voor de vervanging.
Bekijk de onderstaande beschrijving voor de links op onze website waar u de reserveonderdelen kunt kopen. U vindt alle links in de beschrijving. Mis onze nieuwe interessante video's niet. Vergeet niet om op de knop subscribe en het klokpictogram te klikken. We gaan elke week nieuwe video's publiceren. Bedankt voor het kijken. Schrijf in de reacties of deze video nuttig voor u was. Volg onze social media pagina. We zijn aanwezig op Instagram, Facebook en Twitter. Alle links zijn zichtbaar in de beschrijving.